ja, onze burgervader helaas kaakontsteking vandaag, had er graag bij willen zijn. En ik mis hem ook van ganse harte bij dit enorm mooie moment wat wij vandaag in Kaatsheuvel gaan meemaken. Allereerst welkom aan de bewoners van de omgeving van het Bruisend Dorpshart, want daar gaat het de komende jaren allemaal gebeuren. Welkom aan alle inwoners en aan het bijzonder de bouwer Heijmans en Cassade, maar ook aan alle belanghebbenden die straks van het gemeenschapshuis gebruik gaan maken. Ergens al op de achtergrond aan niet meer de markt in de Hoofdstraat hebben, zullen we niet meer op het markt of de Mauritsplein de activiteiten loodjes eruit gaan trekken. Dan zal ik de namen voorlezen en dan wil ik vragen of de mensen alvast naar voren komen. Gerard van Rij uit Kaatsheuvel. Ad Brok. Toch is het misschien wel goed om te memoreren dat we natuurlijk al een lange geschiedenis hebben met elkaar ten aanzien van het Bruisend Dorpshart. De evenjaren blijken gelukkige jaren te zijn. In 2008 werd de aanbesteding uitgeschreven door de gemeente. In 2010 tekenden wij de eerste ontwikkelingsovereenkomst, toen nog samen met WSG. Dat ging in die tussenliggende periode niet erg goed. In 2012 toen tekenden we opnieuw een en toen gesteund door Cassade. En begonnen we ook met de eerste 39 woningen op Brandenhof. En nu in 2014 hebben we opnieuw een allonge getekend en een aannemingsovereenkomst. En we gaan beginnen met het multifunctioneel centrum. En dat was ook handmatig, precies zoals wij het nu gaan doen. Thank you.
harte welkom. Wat staat er op het programma vanmiddag? De onthulling van de nieuwe naam van het gemeenschapshuis. En we leggen ceremonieel de eerste steen. Hier links van mij. Ik geef voor de start van dit programma graag het woord aan burgemeester Wim Luijendijk. Dankjewel Petra. Dames en heren, buitengewoon hartelijk welkom en ieder die hier is. Namens het gemeentebestuur, dat wil zeggen namens college en gemeenteraad, heet ik u van harte welkom. In de eerste plaats gaan onze gedachten toch uit naar alle inwoners en belangstellenden uit die directe omgeving die hier zijn. Heel blij dat u er bent en heel blij dat u de laatste maanden ook zo vaak langs de kant heeft gestaan en u zag dit mooie gebouw in wording in zo snel tempo verrijzen. Maar u begrijpt dat er ook heel wat werk, en heeft u ook meegemaakt, jaren is eraan gewerkt voor wij dit moment konden bereiken. En daarom blij dat u zo met velen hier aanwezig bent. Dank u wel, burgemeester. Een hele belangrijke dag in de historie van onze gemeente. Maar ik ga eerst u even mee terugnemen naar de historie. Ik zou terug kunnen gaan rond de 2000, maar dat gaat veel te ver terug. En ik ga met u terug naar 2012. Daar stonden we met z'n allen, een aantal van u was daar ook bij, voor de brandweerkazerne en waren een kerstboom het aansteken met de lichtjes, niet met vuur. En openden daarmee de activiteiten van het Bruisend Dorpshart. Met de bouw van de Brandenhof. En we staan nu 2 jaar verder en we zien dat de Brandenhof inmiddels gerealiseerd is. De mensen daar wonen en nog 1 woning op dit moment te koop staat. En mensen daar met plezier aan wonen zijn. Maar uiteindelijk heeft de namencommissie gekozen voor 2 namen die op een bijzondere manier eruit sprongen. En die 2 namen, de naanklopper en het klavier, zijn daar nu voorgelegd. En de bedenkers van deze 2 namen wil ik graag uitnodigen om nu naar voren te komen. Dat is de heer Jan Snoeren, bedenker van de naam De Naanklopper. Meneer Snoeren, hartelijk welkom. En u was als oud-medewerker van de buitendienst bij onze gemeente iemand die de gemeente door en door kent en kende. En u koos voor een naam die iets zegt over de historie. Ja, mijn familie. Kijk, wij zijn er vroeger allemaal. We zijn met de tekst in onze mond geboren. Dus 70 jaar terug. Mijn familie, al mijn broers en zussen, hebben allemaal in de schoenindustrie gezeten. En een broer van mij, die heeft inderdaad aan een aanklopper gestaan. Dus heel zwaar werk was dat toen. Als je dat in de tijdgeest van nu pakt, dan maakt dat beslist nooit meer. Dus van daaruit heb ik dus bedacht, de aanklopper, je kunt het gemeenschapshuis komen en je kunt voor alle zaken dus aankloppen. Verenigingen, college en voor alles. Daardoor was dus die naam bedacht. Dank u wel, dank u wel. En de tweede naam die wij voorgelegd hebben om verder uit te kiezen is bedacht door de heer Bert van der Linden en die wil ik ook graag uitnodigen om naar voren te komen. En meneer van der Linden is een beeldend kunstenaar vanuit Kaatsheuvel en zal zelf ook al kort het idee van zijn keuze, het klavier, willen toelichten. Dank u wel, burgemeester. Shakespeare die zei, die had een hele mooie quote, what's in a name? Dus je kunt zeggen, nou is het nou zo belangrijk, een naam voor zo'n gebouw? Toch wel, denk ik. Je ziet soms dat gebouwen doen wel iets met mensen. Vaak geven mensen achteraf een naam aan een gebouw. Dan is het dikwijls een bijnaam. Hier hebben wij met z'n allen de gelegenheid gehad om vooraf een naam te bedenken. Dus we hebben van die gelegenheid Jan en ik gebruik gemaakt. Hoe kom je nou op de naam het klavier? De wethouder zei het al, in de beschrijving stond iets bij een plaatje van een gebouw vorig jaar, iets van een vleugel wat erin zat. Nou, dan ga je wat associëren en wat googlen en zo kwam ik eigenlijk op het klavier. Als je ook aan die kant van het gebouw kijkt, met name aan die kant in die ronding, dan zie je van die kleine raampjes allemaal. En dat is net het toetsenbord, het klavier van een vleugel. Dus dat is qua vorm zeg maar de overeenkomst. Kijken naar de betekenis van een klavier. Een klavier, dat is eigenlijk een deel van een vleugel waarmee je diverse klanken kunt voortbrengen. Dat is de veelzijdigheid, alle functies, de multifunctionaliteit van dit gebouw.
En een klavier, daar hebben we het natuurlijk ook over. En een vleugel over muziek. En muziek, dat is iets wat brengt het publiek bij elkaar. Dat gebeurt nu al en dat zal nog heel dikke zijn in de toekomst hier gebeuren. Muziek is ook het maken van harmonie, ontmoeting. Allemaal dingen die in dat begrip zitten en straks in dit gebouw. Nou, ik vond het heel moedig zeg maar, van de gemeente om inwoners uit te nodigen vooraf een naam te bedenken. We hebben daarvan gebruik gemaakt. Ik vind het een eer ook om dit mee te mogen maken. De naam is nog niet verklapt, dus daar mag ik nog niks over zeggen. Daar mag je nog niks over zeggen, nee. Dus hebben een paar mensen die het al weten, want dat moest natuurlijk wel. Maar wij gaan nu de naam onthullen. Dames en heren, de naam is... Het klavier! Oh, sorry. Hartstikke mooi.